Dit is het boek. En dit is de schrijver. Walter van de Kalseide beschrijft in Breda's Poort 150 jaar ontwikkelingen in de Bredase spoorzone. Waarom vind ik zelf het project erg geslaagd? Ik ben van nature nogal een enthousiaste jongen. Maar ik ben er blijkbaar in geslaagd om andere mensen net zo enthousiast te krijgen. En bij het Stadsarchief kun jij als burger gewoon een foto aanvragen en dan krijg je die netjes. Maar deze mensen, ook in Breda's Museum, die waren zo enthousiast over dit project. Er zijn erbij, die hebben 3-4 dagen in een archief naar foto's gezocht, omdat die wisten dat die er waren en ze niet meteen konden vinden. Vanavond een presentatie gegeven en daar zitten foto's bij van een Breda dat je niet kent. Hè? Met name de Willemstraat als een soort boulevard rond 1900, die eigenlijk nu weer zo'n beetje terug is ontstaan. Hè? Dat is het daar ook, denk je, naar ontworpen weer, naar dat beeld? Ja, dat is niet helemaal duidelijk. Ik heb bij de gemeente die foto laten zien en moesten ze wel lachen. Maar het kan eigenlijk niet dat zij die gekend hebben, maar ik weet in ieder geval zeker dat ik bij de ontwerpers de foto heb laten zien en die hangt nu ook heel groot aan. Bij de uitgang bij de Willemstraat tegen het gebouw aan. Dus bezoekers die voor het eerst in Breda komen, die zien eerst die hele mooie oude foto. Je hebt de geschiedenis van 150 jaar spoorzone, zal ik maar zeggen, van Breda beschreven. Ondanks dat het station nooit heel veel bijzonders was, had wel het spoor een hele belangrijke rol in de stad, met name voor de industrie. Hè? Ja, je kunt eigenlijk wel zeggen dat Breda 50 jaar lang, in elk geval in Nederland, hele beroemde industrie heeft gehad. Denk aan de Quatta, de Hero, de Etna. En al die bedrijven hadden hun eigen spoorlijntje dat verbonden was met het hoofdspoor. Hun eigen wagons met grote reclames erop. Hun bedrijven waren ook gericht met hele mooie gevels naar het spoor toe. En een stad moet om in leven te blijven, moet een verbinding hebben. Er was ooit de haven. Luchthaven hebben wij niet, of althans, die werkt nog niet als zodanig. Nog niet. Dus het spoor was een enorme uitkomst.